Het aaisiekje is voorbij en de nijzwacht ging beginnen nadat juist er toch nog het tastene quotum lipaaien helle waar. Onverwachts, omdat er in 3 dagen tijd nog zo'n 3000 aaien voen binnen. Die indrukwekkende eindsprint van de lippen had vooral op bouwloon west. Het BFVW denkt te weten waarom de saffele aaien pas salet lijn binnen. Wat wij zien is een hele late vestiging. Ik had gisteren in mijn nazorggebied, leidt aan die kant van het dorp. Had ik nog een stukje, er kwamen gisteren nog 2 paadjes bij. Had ik nog niet eerder zien. Is er binnen laat aan de leg. Het BFVW maakt het hem intussen bot zorgen over het droege waar. Dat geen grote gevolgen had voor het al of net slagje van het brietseizoen. Het voer moet uit de groen komen. En als de bovenste zodde heel hut wordt en de wiermen die zak je nog wat dieper voort. Ja, dan ga je gewoon dat ze er net bij komen kennen. En dat de jonge pieken dus moeite krijgen met het opgroeien. En als er dan ik maar krijgt een zwakkere piek tussen zit, ja, die zal leertje lezen. Die redt het dan net. De Vries docht een nijzwacht op het loon van boer Kleefstra, die ten jonken een stuk natuurloon en nog een stuk grijde had, bij zeker 4 sponsjes liepen. Daar matten de stokken naast hem bij, zodat Kleefstra weet dat hij daar omheen rieden mat. Nou ja, wij staan steeds en dan rieden wij eromheen en dat is met mij en straks ik zei. En we houden er rekening mee en jongens die het mij wil helpen, die instrueren ik. Die zeg ik van, denk erom jongens, ried er even omheen of door het spul even omheen. Maar hoe bot de Vries ik ziek het, er binnen nog geen naaie aaien te vinden.